ZVL. Omroep ZVL. We zijn vandaag op bezoek bij Kentalis hier in Axel. Dit is hun nieuwe locatie. Het is een organisatie die kinderen met een taalontwikkelingsstoornis of een vermoeden daarvan beter op weg helpt richting de rest van hun leven. Wij gaan eens kijken hoe ze dat doen. De medewerkers van Kentalis voelen zich al helemaal op hun plaats op de nieuwe locatie in Axel. En ze halen hier ook veel voordelen uit. We zijn heel blij met de samenwerking die we hebben hier met de basisschool De Warande en ook kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen. Blij met deze plek die we hier nu hebben. Bij de werkwijze is veel individuele aandacht een belangrijke factor. De kinderen komen 2 of 3 dagen naar de groep en krijgen dan ook individuele logopedie met een logopedist. Op de groep werken we met thema's, zodat de kinderen ook echt woorden leren die belangrijk voor hun zijn, die ze kunnen gebruiken in het dagelijks leven. We werken aan individuele doelen per kind. En de logopedist werkt daar dan ook mee in de individuele logopedie. En zo helpen we die kinderen steeds een stapje verder in hun taalontwikkeling. Uiteindelijk is een structurele aanpak nodig om de kinderen echt vooruit te helpen. Ja, wij zijn natuurlijk niet de enige die met een kind bezig zijn. Ouders zijn met een kind bezig. Kinderen brengen vaak ook veel tijd door op school of op een kinderopvang. Dus we vinden het ook belangrijk om dat systeem rondom het kind echt mee te nemen in onze behandeling. Daarbij is het uiteraard wel belangrijk dat er op tijd een juiste diagnose wordt gesteld. Dat is in het geval van een taalontwikkelingsstoornis nog wel eens een probleem. Met name door een gebrek aan bekendheid. Terwijl het vaker voorkomt dan je denkt. Maar als je 100 kinderen op een rij zou zetten, dan zou er ongeveer 1 kind autisme hebben, 4 kinderen ADHD en 6 een taalontwikkelingsstoornis. Terwijl autisme, ADHD, deze diagnoses zijn veel bekender, terwijl ze eigenlijk minder vaak voorkomen. De voortekenen liggen in veel gevallen niet eens heel duidelijk op het gebied van taal. Vaak komt er ook meer bij kijken. Dus bijvoorbeeld in het gedrag zien we dat kinderen bijvoorbeeld teruggetrokken kunnen zijn. Of dat ze juist frustratie, boosheid kunnen laten zien. Soms wordt er gedacht, nou, een kindje doet gewoon niet mee of wil niet luisteren. En dat is dan soms zichtbaarder dan de taalproblematiek. Waardoor er niet altijd direct aan TOS wordt gedacht, aan de taalontwikkelingsstoornis. ZVL. Omroep ZVL.